Hoi, Menno hier. Ik ben vandaag in Amsterdam om twee turfs te ontmoeten, Caroline en Lydia. Dus dit wordt een verhaal van twee turfs en een homo. Twee turfs En een homo! Deel 1. Wat is er aan de hand? Hi, welkom. Ik ben Menno en hier heb ik Caroline en Lydia. En we gaan lekker gehakt maken van al dat gendergedoe. Gendergedoe verwijst naar het idee dat of je man of vrouw bent puur een kwestie is van gevoel. En dat dit niks met je geslacht te maken heeft. Als je hier niet mee in zee gaat, zoals Caroline, Lydia en ik, word je uitgemaakt voor hater, transfoob of turf. Ja, echt belachelijk. We zitten in Amsterdam en ik wilde je eerst vragen of je jezelf even heel snel kunt introduceren. Dat is goed, ik ben Caroline. Ik heb Stichting Voorzij opgericht. Dat is eigenlijk de eerste nieuwe feministische organisatie die alleen opkomt voor de rechten van vrouwen en meisjes. En ik ben de meest beroemde turf van Nederland, zeg maar. ik hou zelf niet zo van het woord. Maar ik ben ik kom heel actief op voor de rechten van vrouwen en meisjes. En dat is ook een beetje uit de hand gelopen hobby geworden, omdat ik het zo ontzettend belangrijk vind dat we die transgenderwet tegenhouden. Oké, en voor jou betekent vrouw echt vrouw, niet een man die zich vrouw voelt? Nee, je kan niet van geslacht veranderen. Je kan ook niet in het verkeerde lichaam geboren worden. Je bent gewoon vrouw en je blijft je hele leven vrouw. En als je doodgaat ben je nog steeds een vrouw eigenlijk. En dat is een van de redenen waarom wij hier nou met z'n drieën zitten. Ja. Omdat wij alle drie zoiets hebben van, je mag toch gewoon wel feiten op tafel leggen en de realiteit benoemen zoals die is. Ja. En Lydia, hi. Jij, tenminste zoals ik het zag, je knalde er ineens uit. Ineens, boom, Ja. Lydia had arrived. Ja, ik was eigenlijk anoniem op Twitter. En ik dacht, ik heb er genoeg van. Ik stap in de buitenwereld en sindsdien ben ik eigenlijk Caroline's sidekick. Ik meng mij in dit debat niet vanuit het professionele opzicht, zoals Caroline dat doet. Maar omdat ik in het verleden mijn rug heb gebroken door te voetballen met jongens. Dus voor mij rolde ik erin vanwege de sport. Maar het gaat me vooral te doen om het feit dat vrouwenrechten gewoon afgebroken worden in naam van inclusie. En dat is, ik vind dat onvoorstelbaar. Oké. En als je dat op een hele simpele manier uit moet leggen aan een complete leek, het afbreken van vrouwenrechten, rechten onder het mom van inclusie. Hoe zou je dat in een notendop samenvatten? In een notendop. Want sommige mensen zouden zeggen, maar vrouwen hebben toch rechten? Waar hebben ze het over? Ja, en veel van onze rechten draaien eigenlijk om het uitsluiten van mannen. Dus dat mannen niet zomaar bij ons een kleedkamer in kunnen lopen, dat we nee mogen zeggen, dat we onze eigen ruimtes mogen creëren, zoals bijvoorbeeld een eigen sportcompetitie. En op het moment dat een man zichzelf vrouw kan noemen en dus ook officieel als vrouw geregistreerd is. Turf alert! Turf alert! Excuus, we gingen snel weer verder over hoe mannen nu moeder genoemd willen worden. Oh, oké. Kijk, ook alleen een vrouw kan moeder worden, jongen. Serieus. Ja. Dus, dat je dat nog moet zeggen. Dat is heel, en verdedigen. Ja, dat is krankzinnig toch? Nou, niet alleen dat je het moet zeggen, je mag het dus niet meer zeggen. En op het moment dat je het zegt, is het haat. Ja. Haat. Speech. Wij vinden dit alle drie dus helemaal te gek voor woorden. En ik denk dat idee van je identificeren als dit of dat of zus of zo veel te veel kracht heeft gekregen in dit genderklimaat waar we nu in zitten. Dat je hoeft maar te zeggen, oh ik voel me zus of ik voel me zo. En mensen gaan ermee akkoord. Terwijl
waar heb je het over? Ik zag laatst een documentaire uit 1980. En toen ging een man die zich zogenaamd vrouw voelt op gesprek bij een psychiater. En hij zegt, ik voel me vrouw. Het eerste wat die psychiater vroeg was, ja, maar wat betekent dat? Ja. I believe I am a woman. Trapped within a man's body. What do you mean by being a woman? En er zat ook een vrouw in die kamer. Dus toen vroeg de psychiater aan die vrouw, hoe voelt het om vrouw te zijn? En die vrouw die zei, ja, dat weet ik niet. Ik ben gewoon mezelf. Ja. So you feel like a woman? Yes, I believe everything I do is feminine. I believe I'm a woman inside. Oh, Michelle, how does it feel to be a woman? It just feels like being me. Can't describe it as anything else. Well, see, she's right. Nobody knows how anybody else feels inside. Dus die zette zeg maar die man voor het blok. En die bleef doorvragen. En op de antwoorden, die man gaf dan antwoorden van, nou, ik draag graag jurken en zus en zo. En mijn haar op een bepaalde manier en make-up. Toen zei de psychiater, oké, dus je bent meer aangetrokken tot het idee van wat een vrouw is. Ja. Het draait meer om stereotype beelden van wat een vrouw is. Ja. I believe I don't actually feel the way a normal man should feel. Maybe that you identify with certain stereotypes of the female gender role. That is, the traditions, the behavior, the ideas. But that doesn't make you a woman. En ik had zoiets, worden dit soort gesprekken nog gevoerd tegenwoordig? Of is het allemaal van, je voelt je vrouw, oké, je bent het. En je mag het niet meer vragen, want anders is het transfobisch. Nou ja, dat meisje van 17, ik ben even de naam kwijt, maar die heeft op TikTok een videootje. En die zegt, ja, ik ga niet door met mijn transitie. Okay. En die kreeg volgens mij op de 13e al, je krijgt eerst puberteitsblokkers en daarna testosteron. En die zei, ik heb borderline en ik heb posttraumatische stress. Ja. En dat wisten ze allemaal. En ik heb 3 gesprekken gehad en toen heb ik de diagnose genderdysforie gekregen en kreeg meteen die medicatie. 3 gesprekken. Ik ben geboren als meisje, maar toen ik 11 was, dacht ik, hier zat aan de hand, hier zit iets. Nou, ik naar het VU gegaan. Op mijn 13e was ik aan de beurt. En in 3 gesprekken gediagnosticeerd met genderdysforie. 3 jongens. Puberteitremmers gekregen. Ik werd 16, ging aan testosteron. 1,5 jaar eraan gezeten. Totdat ik er een tijdje geleden, echt nog niet zo lang geleden, achter kwam dat ik me eigenlijk meer een meisje voel. Ik ben echt het levende bewijs, denk ik, dat een diagnose echt niet altijd hoeft te kloppen. En over 1 maand of 2 maanden zouden mijn borsten eraf gaan. Maar dit gebeurt gewoon hier in Nederland. Dat meisje is van gedachten veranderd over haar transitie een maand voordat ze haar borsten zouden weghalen. Ja, daar heb ik van gehoord. Ja. Dus dat is geen fair, weet je, dat is geen fair van mijn bedshow. Dat is gewoon hier, dat gebeurt gewoon nu, dat gebeurt bij onze jongeren. Ja, er is een jonge vrouw of een jonge meid die 2 jaar terug gesproken heb. Nee, vorig jaar. Jet. Ja, bij de Grensspect is die geweest. Jet, en ik ontmoette haar in Londen. En Jet, die is dus zogenaamd in transitie gegaan toen ze een tiener was. Die dacht dat ze een jongen was. Ze is nog maar 21 of 22. En realiseerde zich, ik ben gewoon een vrouw. Ik ben een vrouw en ik ben lesbienne. Maar goed, ze is jaren aan de testosteron gegaan. Ik weet niet hoe lang, maar genoeg om een diepere stem te hebben. En ze heeft haar borsten laten amputeren. En nu is ze maar 21 of 22. Dat is toch diep tragisch? Jet deelde onlangs haar verhaal tijdens een congres van Genspect in Ierland. I'm 22-year-old detransitioner and I'm lesbian. And I'm Dutch. I ended up at the Amsterdam clinic when I was 15. And then I was diagnosed and I was put on blockers, which stopped my sexual development. And then I was put on testosterone. But after about 3 years on testosterone, and I had a mastectomy by then, after 3 years, I was kind of I'm not any happier.
And then when I detransitioned last year and I stopped testosterone, I went through my own sexual development that I should have gone through at 16, and I was just lesbian. So if they had just let me develop as a teenager and not stop my puberty, then I think things would have just resolved. Zou het zo kunnen zijn dat de diagnose genderdysforie te snel wordt vastgesteld, zonder te kijken naar andere factoren die een belangrijke rol spelen in hoe iemand zich voelt? Het is toch diep tragisch. Diep tragisch. En als je haar geschiedenis ook hoort, dus zij had een operatie gehad aan haar rug volgens mij en daardoor had ze een jaar lang thuis moeten liggen, helemaal geïsoleerd van mensen, waardoor ze ook op zulke gedachten kon komen van ze was natuurlijk somber geworden daarvan, maar in plaats van haar te helpen om om te gaan met de consequenties van die operatie en van die isolatie, hebben ze ook gewoon gelijk gezegd van ja, je bent inderdaad trans. Wordt het allemaal op die trans-tour gegooid? Ja, alle problemen wordt gedacht van als je dat alle problemen opgelost worden door je lijf te veranderen. Ja. Terwijl het is gewoon een dissociatie van je lijf, hoe je het ook noemt. Weet je neemt afstand van je lichaam in plaats van dat je het echt bewoont. Ja, en ik heb altijd zoiets met die hele genderbeweging. Het is, in het Engels zeg je dehumanizing. Ja. Het is juist een soort ontmenselijking van een persoon. Want je kijkt niet naar het grotere plaatje van waar loopt deze persoon nou echt mee te kampen? Wat komt er hier verder bij kijken? Het wordt juist steeds meer tunnel vision, de trans-tunnel vision. Ze hebben maar één alles diagnose. trans, alles trans, alles trans. En dan ben je 21 of 22 en dan heb je geen borsten meer. Er is een Amerikaanse, Prisha heet ze, ook een detransitioner, een vrouw. En die zette laatst iets op Twitter waar ik echt de rillingen van kreeg. Ze zegt: "The ghosts of my breasts are haunting me." En dat je daar op zo'n jonge leeftijd... Ja, ik word daar zelf altijd heel emotioneel van. Want ik heb zoiets van, wat doen je die jonge mensen aan? Ik zag ook kinderen nog. En ten eerste, hun echte ware probleem is nooit aangestipt of behandeld. Nee. En dan komt daar nog eens dit trauma bovenop. Maar de reden waarom ik het even over Jet had, er was een jongen met hem mee, die ontmoette ik daar ook. En die is nog niet naar buiten getreden met zijn verhaal. Dus ik hou het een beetje anonymous. Die is ook pas 21. Die is wel aan de oestrogeen gegaan, maar heeft verder geen operaties ondergaan. En die realiseert zich nu dat hij gewoon een homoseksuele jongen is. Ja. En dan had ik zoiets van, dat had ik kunnen zijn. Bij sommigen gaat het verder, die zijn al wel gecastreerd of die zijn hun piemels kwijt. Maar hij vertelde me iets waar ik best gechoqueerd van was. Hij ging terug naar de genderkliniek van de Vrije Universiteit. Dus dat is gewoon hier in Nederland, dat hoort bij het medisch centrum Dat is gewoon Amsterdam. hier in Amsterdam, ja. Gewoon hier in Amsterdam, bij ons om de hoek nu waar we zitten, denk ik. En hij vroeg toen bij de kliniek, waarom hebben jullie mij nooit gevraagd over, heeft dit misschien te maken met het feit dat je homo bent of kunt zijn en dat je daar erg mee worstelt? Ja. Het antwoord van die kliniek, volgens hem, was: maar jongen, als we dat jou hadden moeten vragen, dan moeten we dat iedereen vragen. Wauw. Ja, nee, maar ik weet zeker dat zijn verhaal klopt. Ik heb mezelf ook gesproken. Oké. Dus ik denk als ik een consequent verhaal kan vertellen daarover, dan is dat heel waarschijnlijk waar. En ook Jet is volgens mij teruggegaan naar de kliniek, heeft daar ook de mensen aangesproken. En ze leggen alles terug bij die kinderen. Voor mij, ja, ik ben 61 en dus iemand van 21 die dat op de 19 of de 17 of weet ik veel wat heeft gedaan, is voor mij een kind. Oké. En volwassenen die kinderen behandelen, die zijn verantwoordelijk voor wat er is gebeurd, niet die kinderen zelf.
Nou. Ik vind het echt, het is zo'n verschuiving van verantwoordelijkheid. Ja. En we zien het steeds vaker terugkomen. Dat degene de detransitioners, zeg je dat ook in het Nederlands zo? Een detransitioner? Of een spijt op tand? We hebben er nog geen woord voor. Maar, spijt op tand heb ik wel eens gehoord. Spijt op tand, ja. Maar goed. Dat is ook niet echt een leuk woord. Nee, ik vind het ook niet. Iemand die in detransitie gaat. Iemand die terugkeert naar zijn eigen geslacht. Ja. Die zijn geslacht omarmt, zeg maar. Of erkent. Degene die dan op sociale media, op Facebook of Twitter of Instagram of TikTok hun verhaal doen. Wat hele schokkende verhalen zijn, waar we heel veel van kunnen leren. Die worden afgekraakt. Ja. En die krijgen een abuse online. En wij zijn van dezelfde mensen die hun aanmoedigt, hè, al die tijd. Ja. En wij zijn zogenaamd de haters, de griezels. Ja, maar dat is van de hele beweging is natuurlijk dat alles wordt omgedraaid. Ja, man is een vrouw. Ja. Gender affirming is natuurlijk medische mishandeling, of hoe je dat noemt. Ja. Maar goed, we zitten nou alweer... En feiten, dus wij geven de feiten en de feiten zijn haat geworden. Feit is haat en gevoelens is waarheid. Ja. Nou, je ziet het al, je zit maar even te babbelen en er komt zoveel op. Ja. Ik wil je even vragen, dan eerst jou. Wanneer had jij voor het eerst zoiets van, er is iets mis? Nou, ik denk rond 2016, 2017, dat ik toen me daar echt heel erg in ben gaan verdiepen. En in 2018 heb ik mijn eerste stukje geschreven op een Engelstalige website, want in Nederland kon het echt niet. Okay. Dus ik heb één ding op iets geschreven op Facebook. Nou, ik stond meteen in de Telegraaf als haat en meteen werd mijn Facebook-account hoe heet dat, suspended? Geannuleerd. Nou ja, dat je tijdelijk er niet op mag. En toen dacht ik, oh god, ik moet hier wel echt heel erg mee uitkijken. En ik dacht toen, hoe krijg ik nou contact met andere vrouwen die dit ook vinden? Want ik kan echt niet de enige zijn die dit vindt. Ja. Ja. Dus dat heeft echt een tijdje geduurd. En in het begin ben ik door de Engelse turfs geholpen. Ik ben op Feminist Summer School gegaan in Londen. Feminist Summer School. En zijn we nog gaan zwemmen in de Women's Pond. Dat is wel heel cool. Hampstead Heath. Ja. Oh, geweldig. Die is er niet meer, toch? De Women's Pond. Jawel. Hij is er nog maar mannen mogen er dus komen. Ja, mannen mogen er ook in. Dan is er dus geen Women's Pond meer. Dus het allerergste is, je hebt een mannen vijver om te zwemmen, een gemengde vijver en een vrouwenvijver. Ja. Mannen hebben dus 2 vijvers waar ze in kunnen, maar ze willen ook weer in die andere. En dat zie je eigenlijk continu gebeuren, dat het is een kolonialisme eigenlijk bijna van overal moeten wij inkomen, maar als wij een feestje organiseren, no cis man allowed. Ja. Dus dan, zij mogen zelf wel anderen buitensluiten, maar wij mogen hen niet buitensluiten. Het is gewoon allemaal typisch narcistisch gedrag. Voortdurend wordt alles omgedraaid, worden wij beschuldigd, zijn zij zielig. Ja. Dus mannen zijn ineens ook de zieligste en de meest kwetsbare soort mensen op aarde. Nou... Ik vind het ook zo eng met jullie twee hier te zitten. Ja, ik voel me zo kwetsbaar. Ja, maar we zullen je nog eens even vragen. Waarom denk jij nou dat sommige homo's keihard tegen ons ingaan? Nou, daar heb ik wel wat gedachten over. Maar laten we daar wat later op terugkomen. Want dus jij had in 2016 zoiets van, maar was dat iets in de sport wat je las? Of iets van een man en een vrouw gevangenis? Ik weet het niet meer precies. Precies. Het is gewoon lang geleden. En ik heb een heel slecht geheugen. Waar ging je eerste stukje over? Dat stukje ging over waarom ik als therapeut en familieopsteller denk waar het allemaal vandaan kan komen. Dat je op het idee komt dat je van het verkeerde geslacht bent. Dus ik heb toen geschreven over dat het kan komen doordat er een broertje of zusje is overleden.
Dus dat is een van de dingen. Andere is natuurlijk altijd of je ouders misschien een kind van het andere geslacht hadden gewild. Dus dat ze de hele tijd tegen jou zeggen, maar ik had liever een jongetje gehad. Ja. Dus dat had ik opgeschreven. En homoseksualiteit natuurlijk als belangrijk punt. Als je je eigen homoseksualiteit afwijst. En je denkt, dus jij zou je homoseksualiteit afwijzen. En je denkt wat ik ook jarenlang deed. Of mee worstelde. En wat ik eerder zei, voordat we begonnen met filmen. Als ik vandaag 13 was met een telefoon, met TikTok en Tumblr. En dan had ik dat zeker omarmd. Het idee dat ik niet een homoseksuele jongen was. Want dat is vies en dat is fout. En toen was ik gelovig, dus een gruwel voor God. Ja. Maar dan zou er een antwoord geweest zijn van... hé, maar je bent eigenlijk... Je bent eigenlijk een meisje. Een vrouw in een mannenlijf. En als je dan een relatie met een man krijgt, ben je dus gewoon een heteroseksuele vrouw. Ja. Dus die conversietherapie-achtige gedachte. Dus als je je eigen homoseksualiteit afwijst, heb je eerder de kans dat je trans gaat identificeren. Ja. Want dan lijkt dat een oplossing voor je homoseksualiteit. Ja. Nou, en autisme, ik weet niet of ik daar toen al zicht op had. Volgens mij is dat daar later bijgekomen. Maar dat is ook een belangrijke oorzaak dat mensen denken dat ze transgender zijn. Heel veel autistische kinderen ontwikkelt hun seksualiteit zich wat later bij. Omdat die ontwikkeling later is de verbinding met je lijf en je eigen seksualiteit ook later. Ja. En kan je dat ook gaan denken, dat je trans bent. En je kan het ook denken omdat je wat meer zwart-wit denkt. Dus voor hen is het dan ook nog makkelijk om dat zwart-wit zo te denken. Van, ik vind dus die vrouwen dingen leuk, dus ik ben een vrouw. Ja, dus dat zijn voor mij dingen waar ik in ieder geval deel wat ik als eerste... Dus, want je vroeg mij naar mijn eerste stuk. Ja. Maar dat staat er net niet in, maar allerlei andere dingen wel. En dat ik vind... Er zijn allemaal... Ik bedoel, ik ben 61. Hoeveel therapie en gesprekken en dingen ik allemaal heb gehad om mijn eigen jeugd een beetje te verwerken en alles wat daar is gebeurd en mezelf te aanvaarden zoals ik ben. Ja. En die kinderen zouden dan gewoon zonder meer, ik bedoel, zeker weten dat de analyse die ze van zichzelf hebben gemaakt, dat klopt. Dat hun eigen, hoe noem je dat, diagnose, dat die klopt. In plaats van dat ze echt serieus zelfonderzoek doen. Dus dat heb ik allemaal opgeschreven toen. En ik sta er allemaal ook nog steeds achter. Maar we deden toen nog een beetje voorzichtig. Okay. Dus ik zou nu als kop zetten dat je niet in het verkeerde lichaam geboren kan zijn. Maar toen stond er nog een vraagtekentje zo achter. Oké. Ja, want als je het langer hiermee bezig bent, wordt het gewoon steeds duidelijker. Ja, dat heb ik zelf ook. Ik bedoel, ik had in 2019 zoiets van, wat is er aan de hand? Toen ging ik kijken en dan kom je van alles tegen. Heel veel dingen die je opgenoemd hebt. Wanneer had jij zoiets van, dat je je oren ging, is het toespitsen? Opspitsen? Ja, of klapperen gewoon. Huh? Je oren, waar gingen jouw oren van klapperen? Het was een paar jaar geleden. Er was een discussie over sport. Er was een discussie over sport en de discussie was vooral in hoeverre het eerlijk is om een transidentificerende man mee te laten doen in de vrouwensport. Dus een man die denkt, ik ben een vrouw, ik wil tegen graag, vrouwen. Ja, ik wil graag sporten. met de vrouwen sporten en dus mensen die dat verdedigen, want als het ook een vrouw is, dan is het uiteraard discriminatie om hem niet als alle andere vrouwen te behandelen. Een goed voorbeeld hiervan is Marjolein. Marjolein was als jongetje geboren, maar voelt zich vrouw en wil nu meedoen met een damesvoetbalteam, wat trouwens enkel uit tieners bestaat. Marjolein is zelf 32 en heeft een piemel. En het viel mij op dat de hele discussie ging dus over in hoeverre dat eerlijk was, terwijl ik dacht, nou, dat is ook gewoon niet veilig. Ik heb op 16-jarige leeftijd mijn rug gebroken door te voetballen met jongens. En het was gewoon nota bene een vriendelijk partijtje. Ik werd gewoon getackeld en ik vloog door de lucht. Dus het is ook mijn eigen ervaring dat er komt gewoon een bepaald punt, meestal ergens rond de puberteit, waar het verschil tussen mannen en vrouwen fysiek zo uit elkaar loopt.
dat vrouwen gewoon een eigen sport nodig hebben om dat eerlijk, leuk en dus ook veilig te houden. En de reacties die ik daarop kreeg waren zo bizar, alsof ik echt iets heel verschrikkelijks had gezegd. Terwijl naar mijn idee is dat volgens mij doodnormaal, toch? Dat we een eigen vrouwensport hebben en het ook zouden moeten hebben. En waar jarenlang voor gevochten is. Waar jarenlang voor gevochten is. Op de basis van geslacht. Op de basis van geslacht. Dus ik snapte gewoon niet hoe we op dit punt beland waren. Dat eerste. En ik voorzag dus ook dat de manier waarop er op mij gereageerd werd, dat het dus zo diep en zo heftig bij sommige mensen zat, dat je dus ook geen normaal gesprek meer over kunt voeren. En dat piekte mij eigenlijk een beetje. Okay. Maar het was pas vorig jaar toen Caroline dus zou stoppen als voorzitter bij Voorzij, dat ik dacht, nou nu moet ik ook naar buiten treden, want het kan toch niet zo zijn dat we eigenlijk de staat van vrouwenrechten en dit hele debat aan één vrouw overlaten. En dat zij alle klappen moet vangen hiervoor. En stel dat ze dan wel zou stoppen, dan wat? Dan hebben wij het maar opgegeven of en dat is het voor Nederland. En dat was het dan, nou, tada, doe je vrouwensport, doe je vrouwengevangenissen. Nee, dat gaat er bij mij gewoon niet in. En dan helemaal niet dat we dan ermee aan de gang zouden moeten gaan wanneer het al te laat is. Ja. Waarom zouden we daarop wachten? We weten al wat er gebeurt, dat zien we in het buitenland. Nou, ik woon in het buitenland, ik woon in Londen. En daar hebben we in het Verenigd Koninkrijk zien we steeds meer organisaties voor vrouwenrechten opkomen. Ook voor homorechten, zonder dat trans er altijd bij wordt gehaald. Mm-hmm. Dus we hebben Fair Play for Women, dat is speciaal dan voor de sport. Ja. Je hebt de Women's Rights Network. Je hebt Kelly J. Keane met Standing for Women. Ja. We hebben de LGB Alliance, specifiek dan voor LGB Alliance, in het Nederlands zeggen dan LHB. Ja. Mensen, zoals mezelf, ik ben dan de H. We hebben de Lesbian Project, we hebben de Gay Men's Network, waar ik zelf onderdeel van ben. Er zijn er nog veel meer die ik nu niet opnoem. Ja. Maar wat ik aan wil geven, dat is echt grassroots, van de grond af. Ja. Allemaal organisaties, heel specifiek. Transgender Trend hebben we, de Safe Schools Alliance, dat richt zich weer heel veel op scholen. Hoe kan het nou, of wat is het, dat in Engeland zo aan het groeien is en zich aan het ontwikkelen is. En in Nederland, zo weinig. Ja. Ik vind het ook een beetje de cultuur hier, dat vind ik persoonlijk, als je Nederlanders vergelijkt met bijvoorbeeld Fransen. Er is toch wel iets minder van een demonstratiecultuur, iets minder van een... Dus mensen kunnen het wel met je eens zijn, maar het wordt vaak toch nog wel als een hele grote stap gezien om bijvoorbeeld ergens te gaan demonstreren of op je een bepaalde manier te gaan organiseren en te gaan uitspreken. Maar ik denk niet dat het verschil is niet in hoeverre mensen hierin erin meegaan in Nederland. Als je de gemiddelde Nederlander hier nu op vragen aanspreekt en vraagt naar mannen in de vrouwensport of mannen in de vrouwengevangenis, dan kijken ze je eerder nog zo aan van waar heb je het over? Yeah. Dat gebeurt toch niet? Of dat is toch een keertje gebeurd of zo, weet je wel. En dan, maar ik denk de media ook wel een rol spelen. Ja, dat zeker. Ik denk dat er gewoon in Engeland, ook door die rechtszaken, dat er gewoon veel meer over gepubliceerd is. En dat we hier worden gewoon doodgezwegen. Dus ik denk wel dat een rol speelt. En ook is gewoon in Engeland volgens mij de vrouwenbeweging nooit een beetje stil komen te liggen. Dat is hier eigenlijk wel gebeurd. Dus op een gegeven moment is de vrouwenbeweging ook echt helemaal raar de andere kant uitgegaan. Van dat het goed voor vrouwen zou zijn om in de prostitutie te zitten en zo. Okay. Hele rare ideeën over eigenlijk mannenrechten activisten ideeën. En dan onder het mom van feminisme worden die er doorheen gevoerd. Ik bedoel het idee... De mensen die zichzelf nu feministen noemen, dan heb ik het over de organisaties, Women Inc., Atria, en gewoon dat soort organisaties die er eigenlijk voor ons waren. Yeah. De rechten van vrouwen die zij nu verdedigen is het recht om mezelf te prostitueren en het recht vervolgens om het kind weg te halen. Maar verder moet ik mijn mond houden over de vrouwensport, mijn mond houden over vrouwengevangenissen. Een organisatie zoals Stem op een Vrouw heeft me nota bene geblokkeerd. Ja. Omdat ik vragen stelde over, oké, maar wat nou als straks 50% van de politiek wel vrouwen zijn, maar dat zijn eigenlijk vrouwen die geboren zijn als mannen. Hebben we dan nog wel vrouwelijke representatie in de politiek blok? Terwijl
Jullie zouden hiermee bezig moeten zijn. Hoe kan dat, weet je wel? Dus er is ook gewoon een bepaald verraad gaande, waarbij heel veel vrouwen het idee hebben van we hebben feministische organisaties die in principe onze belangen behartigen. Maar die hebben helemaal niet door dat zij precies nu het tegenovergestelde. Ja, hetzelfde als met het COC. COC, hetzelfde als met het COC. Ja. Dus het COC in Engeland is dat is echt te vergelijken dan met Stonewall UK. Ja. Dat begon als een organisatie voor homoseksuele mannen en vrouwen. Specifiek, gays en lesbians. Ja. En die gebruikten toen nog het woord homoseksueel. Toen waren de grote rechten gewonnen. Ja. Die we wilden. Ja. En ineens had je een hele succesvolle organisatie met een hele infrastructuur en geld wat binnenkwam en links met de politiek en de pers, die ineens zoiets hadden van... En wat gaan we nu doen? En wat gaan we nu doen? En waar komt nu het geld vandaan? Oh, we gaan met de thee in zee. Ja. En ineens draaide het allemaal om trans. Maar daardoor werden ze dus homofobisch. Ja. Heel homofobisch. Ja, maar dat is toch bizar? Ja, maar dat is toch bizar dat het COC op Internationale Vrouwendag een man naar voren schuift die beweert dat hij lesbisch is. Ja. En dan lesbiennes die daar wat over zeiden op Twitter en social media, die werden gewoon geblokkeerd door het COC. Ja, nou ja, zo ben ik geblokkeerd door Stonewall op Twitter. Dus we zien hetzelfde gebeuren met feministische organisaties en wat vroeger dan de homo-organisaties waren. Ze doen nu het tegenovergestelde waarvoor ze waren opgericht. Ja, maar mensen weten dat nog niet echt. Nee, en dat is dus... we hebben dus aan de ene kant heel veel werk te doen om dat bericht over te brengen. Ik bedoel, daarom hebben we dit... Het is een krankzinnig bericht. Maar, ja, en daarom geloven mensen je niet. Precies. Ja. En dat maakt het nog lastiger. Maar als je dan Kijk, net als met Stonewall, die waren opgericht om de rechten voor homoseksuelen juridisch voor zich te winnen. Ja. Nu zegt Stonewall dat je het woord homoseksueel maar beter niet kan gebruiken. Ja. Maar dat is hetzelfde. Stonewall begon juist als reactie op het feit dat in Engeland toen een policy werd geïntroduceerd dat je op scholen en in bibliotheken bijvoorbeeld niet homoseksualiteit mocht promoten. Dat is een heel vaag begrip, want zelfs als je dus leraar bent en je zou zeggen homoseksualiteit is oké, dat kan ook geïnterpreteerd worden als promoten. Die regeling in Engeland en in Schotland heette Section 28. Dus als reactie op Section 28, je mag het niet over homoseksualiteit hebben, wordt een organisatie opgericht die jaren later zegt, je kunt homoseksualiteit beter niet benoemen. Ja. Nou, dat staat toch de hele wereld op zijn kop. Ja. In Nederland zitten we dus in een bepaalde klimaat dat je heel veel mensen hebben volgens mij zoiets van leven en laten leven. Ja. En die hebben niet zo door. Waar maken wij ons nu druk om? Ja. Wat is nou de beste manier om dat, zeg maar, aan te kaarten? Uiteindelijk met voorbeelden. Dat is een beetje het lelijke aan dit hele verhaal. Want alle gevolgen van bijvoorbeeld het weghalen van die vrouwenruimtes, die zijn helemaal niet verbazingwekkend of zoiets. Natuurlijk op het moment dat je mannen in een vrouwengevangenis plaatst, natuurlijk vindt daar at some point geweld plaats. Natuurlijk als je mannen toelaat in de vrouwensport, gaan er op een gegeven moment mannen vandoor met die prijzen. Maar toch is ervoor gekozen om dat te doen. Ja. En dan is het dus gewoon maar wachten totdat het fout gaat. En dan met z'n allen bedenken, oh ja, dit is waarom we die ruimtes en die rechten hebben opgebouwd om mee te beginnen. Dus, ondertussen worden vrouwen vooral... Die zijn daar dus gewoon de dupe van. Die zijn daar de dupe van. Weet je, en dat is het lelijk hieraan, is dat we weten hoe het gaat eindigen uiteindelijk. Het wordt allemaal weer teruggedraaid en die vrouwenruimtes die worden hersteld. Maar blijkbaar is het dus nodig dat er eerst vrouwen aangevallen, aangerand, verkracht,
Dat moet blijkbaar allemaal weer gebeuren voordat we bereid zijn om toch weer die vrouwenrechten en ruimtes te gaan herstellen. Nou, wat je net zegt is best een belangrijk punt. Want sommige mensen hebben zoiets van, laat een ander zijn gang gaan. Ja. Het doet je toch niks. Maar dan kijk je naar de juridische kant. En wetten en beleid. Ja. En dat deze dingen dus in de wet en in beleid geschreven zijn. Ja. En dat al jaren terug is gebeurd. Ik stond er zelf helemaal versteld van. Dat in Nederland sinds 2014, juridisch gezien, een man die zich vrouw voelt, meer rechten heeft dan een vrouw. Ja. Dat staat in de wet. Ja. Daarbij komt ook nog dan de antidiscriminatiewet. Die is in 2019 in Nederland, heeft een update gehad. Dat je niet meer mag discrimineren op de basis van de zogenaamde genderidentiteit. Waar geen bewijs voor is dat het bestaat. Ja. Of wat ze dan sexual characteristics noemen in het Engels. Genderexpressie mag je ook niet op het En genderexpressie. Dus als je een man hebt in de vrouwenkleedkamer met een piemel die zegt dat hij een vrouw is, kun jij als vrouw niet meer zeggen eruit. Want hij dan zegt dan, maar ik ben een vrouw. Ja. En als jij dan zegt, maar je hebt een piemel, dat is dan weer een seksuele eigenschap of een sexual characteristic, daar mag je niet op discrimineren. Ja. En er zijn... Het is absurd voor woorden. Het is echt de nieuwe kleren van de keizer, maar dan dit is de keizer met de dikke lul die bij je in de kleedkamer staat. Ja. Per definitie, je hebt maar 1 man nodig. Om het heel veel vrouwen echt heel zuur te maken. En jij bent je single sex ruimte, je vrouwen alleen ruimte kwijt. Ja. En er was toen een casus met een sportcentrum in Heemskerk. Waar je dus een man had die zegt, ik voel me vrouw, ik wil de vrouwenkleedkamer in. Het sportcentrum zei nee. Ze zeiden wel mevrouw tegen deze man en zij en haar. En ze zeiden, je mag dat pas gebruiken als die piemel eraf is. Even plat gezegd. Volgens mij hadden ze gewoon een genderneutrale kleedkamer aangeboden. Een derde optie in al die rechtszaken of zaken bij de College van de Rechten van de Mens zijn er altijd genderneutrale ruimte of aparte ruimte. Maar die willen ze dan niet. Maar die willen ze niet. Ze willen per se bij de vrouwen. En dat zegt voor mij echt alles. Het is validatie dat zegt voor mij alles. Van hun fetish in feite. Zij willen dat wij hen zien zoals zij zichzelf zien. Ja. En zij hebben geen enkel respect voor onze grenzen. Ja. En, geen enkel respect. Geen enkel respect. Of niet eens, hoe zeg je dat? Besef. Begrip of besef of consideration, hoe zeg je dat? Dat ze er zelfs even bij stilstaan. Van, nee, waarom niet? Jij zegt nu, dat zegt me alles. Dat zegt mij alles, ja. Kijk, deze persoon, hij wilde naar die sportschool. Oké. Prima, weet je wel. Maar mocht dus niet bij de vrouwenkleedkamer, werd een andere optie aangeboden. De optie die aangeboden was het vrouwentoilet. Want dat zat niet in de vrouwenkleedkamer. Maar zelfs dat wilde hij niet. Kijk, dus het zijn narcistische mannen die per se willen dat alles zo gebeurt als zij willen. Ja. En dat zijn gewoon prominente tegenstanders. Omdat die mensen hebben niet een geweten, die hebben niet een empathie. Dus die zijn echt alleen maar super egoïstisch met zichzelf bezig. En daar moeten wij tegen vechten. En het zijn ook nog vaak mensen met macht. Ja, en de wet staat nu aan hun kant. Ja, maar ook voordat de wet aan hun kant stond het College voor de Rechten van de Mens aan hun kant. Want die zijn echt op alle regelingen vooruitgelopen. Ja, want ik wou net zeggen, want wij hebben eigenlijk nog helemaal geen self-ID. En dit is gewoon helemaal op basis van... In de praktijk dus wel. Ja. In de praktijk hebben we eigenlijk al self-ID. Self-ID of zelfbestemming is dat een man zich een vrouw kan verklaren, of andersom, zonder deskundige verklaring, hormoonbehandeling of operaties. Ja, in de sport ook, hè, want de NOC, NSF
zegt ook wat iemand zichzelf identificeert, in dat sportteam moet je hem laten. Dat is dus in Nederland beleid gericht op alle sportverenigingen van Nederland. Ja. En de minister, die zei er laatst wat over. Van nou ja, die sportverenigingen kunnen het zelf allemaal wel uitzoeken. En dit is dus de manier waarop ze het uitzoeken. Het is gewoon handig gewassen. Ja. En dit is de manier waarop ze het uitzoeken. Ze laten gewoon mannen voorgaan op vrouwen. Ja. Dus het is in het algemeen een versterking van de positie van de man ten koste van de positie van de vrouw. Ja. En in feite is het ook afschaffing van voyeurisme als strafbaar feit. Afschaffing van exhibitionisme als strafbaar feit. Want je zegt gewoon dat je een vrouw bent en dan is het dus gewoon, mag het gewoon. Ja, terwijl tegelijkertijd, deze week nog, volgens mij is er dan de nieuwe aanpassing van de wet ongewenst gedrag. Is dan nog veranderd. Dus bijvoorbeeld dickpics versturen en zo, dat wordt dan harder verstraft. Maar ja, ondertussen mag je dus wel eigenlijk hetzelfde doen in het echt. Terwijl, die kan ik niet wegklikken op het moment dat we in een kleedkamer staan. En als jij je ongemakkelijk voelt met een ontblote piemel in de kleedkamer, dan heb jij een probleem. Dan heb ik een probleem als ik daar... Ja, net als die meisjes in Amerika. Die moeten dan maar in therapie als ze daar een probleem mee hebben. En de lesbiennes die niet willen dat er lesbiennes met piemels meegaan naar een lesbienne evenement. Lesbiennes moeten al helemaal hun mond houden. Dat van alle vrouwen zitten die helemaal op de bodem van... Die zijn eigenlijk als eerste, hebben zij al hiermee te maken gehad. Vanaf, wat is het, de jaren 80 al, dat lesbiennes... Kijk, want die trans-identificerende mannen... Veel van hen zijn eigenlijk uiteindelijk gewoon heteroseksueel, dus die vallen op vrouwen. En die gaan nou lesbiennes en homo's vertellen hoe wij moeten leven, wat we moeten accepteren. Ja. Vandaag zelfs hebben we vanuit het Verenigd Koninkrijk heel goed nieuws gehad. Want er was niet echt een rechtszaak, maar een tribunaal tussen twee belangenorganisaties. Die allebei geregistreerd staan als liefdadigheidsinstelling in het Verenigd Koninkrijk. Het ene is LHB, geen T. En het andere is Mermaids. En die willen dus zoveel mogelijk kinderen aan de puberteitsremmers en aan de hormoonbehandeling hebben. Maar we zijn niet medisch hoor, zeggen ze. We hebben geen medische expertise. Maar ze hebben wel in Engeland bij het ziekenfonds het beleid beïnvloed. Daar is nu bewijs van. Maar goed, dat terzijde. Dus Mermaids was er niet blij mee dat homo's, lesbiennes en biseksuelen het lef hadden hun eigen organisatie, LHB-organisatie, op te zetten zonder de T erbij te betrekken. En zijn naar een tribunaal gegaan en dat was september vorig jaar. Vandaag kregen we uiteindelijk de uitslag, want Mermaids wilde dus dat de liefdadigheid... Hoe zeg je dat? De officiële positie als liefdadigheidsinstelling werd ingetrokken van de LGB Alliance. Dat hebben ze gelukkig niet gewonnen. Ja, mooi. En dat is echt, ik heb ze echt zoiets, dat is best een historisch moment om weer te zeggen of duidelijk te maken: homo's, lesbiennes en biseksuelen hebben volop recht voor zichzelf campagne te voeren, op hun eigen poten te staan en hun eigen zegje te zeggen, zonder daar iemand anders bij te betrekken. Onze rechten zijn niet afhankelijk van of we wel of niet in zee gaan met, ik noem het de gendergekte of dat genderongein. Ja. Goed, wij hebben natuurlijk als voorzij hebben we gehad dat de bank Bunk, dat hij ons bankrekening heeft opgezegd, omdat wij niet opkomen voor mannen, voor transgeïdentificeerde mannen. Dat konden wij op geen enkele manier echt bestrijden. Dus we zijn naar een andere bank uiteindelijk uitgeweken. Ik ben daar weken mee zoet geweest om dat voor elkaar te krijgen. Onze PayPal is ook afgeschaft, die hebben we niet meer. De GoFundMe had ik toen geld ingezameld om een advocaat te betalen, om een zaak aan te spannen tegen Bunk. Die is ook door GoFundMe dus afgeschaft en al het geld werd teruggestort naar iedereen. Dus we hebben daar heel erg mee te maken dat wij gewoon in Nederland als gewone vrouwenorganisatie financieel buitengesloten worden. Als je geen geld op een bankrekening kan hebben, kan je geen dingen organiseren, je kan geen zaal huren, je kan eigenlijk gewoon niks.
Dus op die manier via de bank worden we ook gewoon tegengewerkt. Dus in Nederland is er een genderklimaat, noem ik het maar even, waar je ten eerste de realiteit niet mag benoemen zoals die is. Ja. Ten tweede word je van alle kanten tegengewerkt. Ja. En de wet staat al aan de kant van mannen die zich zogenaamd vrouw voelen, of dan vrouwen die denken dat ze een homoseksuele jongen zijn op de een of andere manier. Ik bedoel, zelfs als ik mezelf dat hoor zeggen, heb ik zoiets van, zitten we in een rare droom-nachtmerriewereld. Een Black Mirror aflevering of zo. Het is zo, het lijkt zo onwezenlijk. Hoe in dit klimaat kunnen wij met z'n drieën dat is eigenlijk meer als grapje, maar hoe kunnen we het tijteren? Of zeg je dat zo, het tijteren? Het tijkeren. Ja, nou ja. Met deze vraag gaan we verder in deel 2. Daarin bespreken we ook Lydia's protest tijdens het congres van D66 eerder dit jaar. Tot ziens! Hello, thanks for watching. If you found this video useful or informative and you'd like to support me in making more, please consider supporting me via Patreon, or if you prefer, send me some love via PayPal. And thank you so much to those of you who already support me that way. It makes a huge difference. Massive big thank you to my big spenders, Helper Open, Mama Turf and the Turventines, the lovely Mary, me Julie, Julia, Lindy Lou from Down Under, and Esther. Thank you.